Leef vastlovend van Astrid Hiotlin met de allereerste schminktutorial. Wil je met vastlovend ook zo oud zijn? Dan kijk dan zeker naar deze video. We gaan een warrior lookje maken. Door met beginnen met aan te zetten waar de bovenkant van het lijntje komt. Dat doe ik met wit, want als het niet goed is, kan ik het eraf halen. Stappen we over op de kleuren schmink. Maak altijd de schmink nat en nooit 10 sponsjes. Stappen we over naar een lichtere kleur. En ook daar breng ze dat punt aan. En let erop dat ze altijd dus deppen en niet gaan sprayen. Vervolgens pak ze een nat doekje om de vinger en maak een strakke lijn. Dan gaan we door naar de ogen. En hiervoor gebruik je een gewone oogschaduw. Het mooiste bij vrouwen is om aan de binnenkant licht te houden en dan ga je ze naar boven toe naar het donkere. Probeer de oogschaduw echt mooi uit te blenden. En trek hem ook op omhoog. En waarom omhoog? Omdat ze niet wil zetten ogen van hangen. Als ze dan tevreden is over die oog, dan ga je ze door naar de wenkbrauwen. Ook dat doe ik gewoon met oogschaduw, omdat het veel makkelijker werken is en het wordt ook mooier. Dus we kleuren de wenkbrauwen in. Dan stappen we over op de schmink. De zwarte schmink pak ik om ook een eyeliner te maken. Deze stap is optioneel. Ik doe het zelf wel altijd om ook de waterline, dus de binnenkant van het oogje, even zwart met te maken. En dan pak ik een koperlood voor. Wat ik vervolgens gewoon gebruiken, zijn van die stickers, van die temporary tattoo dingen. En die gewoon hier zo op plakken. Dan haal je het stickertje eraf. Nou, dan ga je eens even kijken hoe het precies moet komen. Dus ik wil hem hier over de rand hebben. Dus dan ga ik hem hier opplakken. En vervolgens gaan we met water dit aanbrengen. En dan halen ze voorzichtig eraf. En dit werken we zo meteen bij met schmink. Even goed laten drogen. Dan gaan we ondertussen verder met de schmink weer.
En het leuke van die tattoos is dat ze er gewoon ook overheen kunnen schminken. Dus daar kunnen ze ook van alles mee doen. Ja, en dan is het een kwestie van finishing touch. Gewoon een beetje nog gaat streepjes, gaat puntjes zetten, hoe ze het leuk vindt. En dan doen we nog 1 keer proberen. Zo'n dingetje. En dat wil ik over mijn lip zo naar beneden hebben. Dus dan plak ik hem weer hierop. En dan hopen dat het er recht zit. En als laatste stap, zeker niet onbelangrijk, is dat ze er ook getwimpertjes bij plakt. Gewoon om hem helemaal af te maken. Zorg dat ze de lijm eerst goed laten drukken voordat ze hem op gaat plakken. Een beetje blazen af en toe. Nou, dit is het lookje geworden. Ik hoop dat je het leuk hebt gevonden. Laat het hier beneden in de comments ook zeker even weten. Geef een duimpje als je het leuk hebt gevonden. En abonneer je op dit kanaal. En dan wens ik je allemaal een super schone vastelovend. Woe! Ja? Ja.